Goedemorgen van de Drupa-beurs hier op de stand van Dataline Solutions. We zijn hier onder andere ook voor het VGC, de VGC-interviews via Enkish. En met u anders te spreken dan met de baas, met de CEO, Dirk Droo. Dag Dirk. Hey. Goedemorgen. Goedemorgen, welkom. Dankjewel. Hoe gaat het? Prima, we zijn toe aan de tweede dag. Hè. Ja. Het feest kan terug beginnen. Ja. Eerste dag. Het was meegevallen. Ja. Iets meer Aziatische mensen dan we normaal verwachten op de eerste dag. Maar het was een goede manier om een dry run te doen. Ja, voilà. Laten we eens even maar eens dadelijk de koe met de horens vatten, zeggen we in België. Dirk, Multipress, ja. Je bent een van de leading companies in de markt van MIS, ERP. Iedereen weet het ondertussen. Wat brengt je eigenlijk hier aan de Drupa als, zeg maar, USP, Unique Selling Proposition? Ja, een heel goede vraag. Wel, in 2016 waren we de eerste keer hier om vooral de Europese markt uit te testen. Dat is zo gigantisch goed meegevallen. In 8 jaar hebben we ongeveer klanten verworven in 25 Europese landen. Ja, het spreekt voor zich dat we dat verhaal willen verder zetten. En dat moet je hier doen op de allergrootste beurs ter wereld, Drupa. Een opportuniteit om er te zijn, een opportuniteit om onze klanten en toekomstige klanten te gaan ontmoeten. Ja, we gaan dadelijk misschien iets meer dieper in op een aantal functionaliteiten. Maar zoals je zegt, Drupa, ja, de internationale beurs. Iedereen leest het, hè, zowel in de media als online. Ja, Dataline heeft toch wel een vrij unieke internationale strategie en lijn die jullie nemen. Verklaar wat nader. Wel, dat heeft waarschijnlijk te maken met onze culturele identiteit. Vanuit Vlaanderen zijn we gewoon om meerdere talen te hanteren. Eigenlijk hebben we al in 2012 beslist van kijk, elke klant moet onze software kunnen gebruiken in zijn taal. Op vandaag is Multipress beschikbaar in pakweg 14 talen. Dat is heel uniek. Ik denk niet dat er enige andere software is die dat heeft. En het tweede belangrijk, en dat heeft te maken natuurlijk met het feit dat Dataline al 25 jaar bestaat, is dat de functionaliteiten binnen Multipress eigenlijk elke nood kunnen gaan coveren binnen een grafisch productiebedrijf. Dat is zeer uniek. En dat maakt ook het verschil ten opzichte van alle andere applicaties die zeker niet slecht zijn, maar waar Dataline en Multipress veel dieper in de diepte gaan. Ja. Ik hoor je dat graag zeggen, want we hebben natuurlijk hier in de rondgang gisteren en natuurlijk alle maanden ervoor, horen we ook bij de constructeurs, bij de andere software suppliers en dergelijke, gelijkaardige verhalen. Dus dat die connectivity, dat koppelen en verder, dat toch de uitdaging is voor de digital transformation. Hoe pakken jullie dat bij Dataline aan? Hoe koppelen jullie en kunnen jullie bij iedereen koppelen? Wel, wij hebben een Certified Program opgezet. Dat is ondertussen ook al van 2016 geleden. En we hebben eigenlijk gewoon jaar na jaar, maand na maand met alle partijen in gesprek gegaan en gezegd van kijk, hoe kunnen we de klant centraal stellen dat als hij onze software gebruikt en hij jullie machines gebruikt of jullie andere software gaat gebruiken, dat we dat zo goed mogelijk gaan integreren. Daar hebben we afspraken over gemaakt. En die staan ook zwart op wit op papier, getekend met bloed. En op die manier spreken we met elkaar. Iedere keer als wij onze software upgraden, als zij hun machinespecificaties veranderen, dat we eigenlijk gelijk meegaan. En dat is de grootste garantie die een klant eigenlijk nodig heeft. Ja. Zekerheid over de toekomst vandaag en morgen. Ja, ik ging het juist zeggen, je kan de beste softwareapplicatie hebben, maar als je niet kan praten met hetgeen wat gebruikt, wordt het moeilijk. Misschien daar toch nog eventjes dieper op ingaan. Hè. Iedereen heeft de mond vol van AI. Hè? AI. Waar staat Dataline op dat punt? Wel, 2 jaar geleden hebben we beslist om de slimste mensen op dat moment over artificiële intelligentie in huis te nemen. We hadden eigenlijk 3 pijlers waarin dat we daar ontwikkeling wouden gaan doen. Dat was enerzijds heel hard gaan inzetten op de toekomstige features voor Multipress. Anderzijds ook eigen software die we zelf gebruiken voorzien van AI. Uiteraard, de klant die wordt geconfronteerd met de AI-technologie die we in Multipress geëmbedded hebben. Dat heeft veel meer resources gekost en middelen gekost en tijd gekost dat we zelf zouden willen. Maar ik ben ontzettend trots op het punt dat we vandaag bereikt hebben met de AI-integratie in Multipress. En daar zijn eigenlijk een aantal domeinen, vooral op het niveau van estimatie, calculatie, efficiëntiebeheer. En vooral proberen met zo weinig mogelijk administratieve mensen zo goed mogelijk inzicht te krijgen hoe dat die orders zo goed mogelijk verkocht worden met zo groot mogelijke marge en zo efficiënt mogelijk gepland worden. Uiteraard reporting, dashboarding. Daar komt natuurlijk ook heel veel bij pas. Maar het echte verschil wordt gemaakt dat een klant
eigenlijk bijna kan voorspellen wat zijn succesratio zal worden als hij een offerte maakt voor een klant X of Y, of dat hij dat zelf moet gaan maken met zijn eigen machines, of dat er misschien wel machines bestaan bij een concurrent die efficiënter zouden zijn en aan welke marge je echt moet gaan verkopen om het order binnen te halen. Wel, heel interessant om dat te horen. Misschien toch nog een laatste vraag, want ja, ik denk heel vele drukkerijen, PSP's zoals ze dat noemen, hè, print service providers, speelt in het hoofd. Van ja, als ik de stap neem om naar een MIS-systeem of te veranderen van een MIS-systeem, hoe lang gaat dat duren en wat gaat mij dat brengen? Hoe kunnen jullie dat monitoren eigenlijk? Of hoe kunnen jullie aan de verwachting voldoen van die mensen? Een heel belangrijke vraag in die zin dat bij ons, bij Dataline, voor het pre-sales traject, en wij noemen het niet graag sales, want we zoeken eigenlijk samen met die prospect uit of dat het wel zin heeft om een verandering te gaan doen. Dus en niet iedereen Nee, wij berekenen samen wat is één de succesratio, dat we erin slagen om die verandering te gaan doen. En twee, heeft het zin om eigenlijk die stap te zetten in de software. Misschien is de manier waarop zij werken vandaag wel zeer goed. Dus we berekenen dat, vooral om onze succeskansen in te schatten. En dat proces duurt ongeveer 2 maanden. En het implementatieproject, en dat is wat we echt zwart op wit zetten, dat proberen we altijd te doen binnen de 6 maanden. Dus met andere woorden, de klant krijgt vooraf het idee hoeveel zijn administratieve kost vandaag kost. Bijvoorbeeld met 10 mensen zou dat ongeveer een kleine €80.000 per maand zijn. En dan gaan we zwart op wit zetten. En met Multipress garanderen we jou dat dat bijvoorbeeld €63.277 zijn. En we gaan dat tijdens al die gepersonaliseerde demonstraties ook bewijzen, herrekenen. We plaatsen dat zwart op wit papier naast het order en samen gaan we voor die resultaten. En die resultaten worden elk half jaar met de klant ook geëvalueerd. Hebben we dat al bereikt, ja of nee? En gaan we verder daarop inzetten. Dus slaagkans... Een soort van een garantie bijna. Het is een garantie. Ja. Het is echt een resultaatgarantie. We geven en de resultaten blijken ook. Want elke nieuwe klant bij Dataline is ontzettend belangrijk. Want die brengt automatisch 2 nieuwe klanten bij. Dus als wij een faalorder zouden hebben, dan verliezen we eigenlijk 3 klanten. Ja. Dus de filosofie binnen ons bedrijf is niet zozeer zoveel mogelijk te verkopen, maar nee, zoveel mogelijk go-lives te gaan bereiken. En we geven daar ook een award bij, waardoor dat de garantie echt heel groot is. En dat maakt het verschil. We hebben vandaag 1000 bedrijven die onze software gebruiken. Dat is niet zomaar gekomen. Dat is ook omdat we projectmanagers hebben die de vakken door en door kennen, die uit het veld komen en die de garantie geven om het echt goed te doen. Fantastisch om te horen en zeker dus dat degene waar jullie dan mogen komen om het te bewijzen, dat ze dan toch eigenlijk zwart op wit bijna zien waar de winsten zijn en of het iets voor hun is. En er samen een succesverhaal van maken. Fantastisch. Dirk, heel veel succes. Dank je voor het bezoek voor de babbel. En succes bij de rest van de beurs. Dank je wel.